In dit deel behandelen we niet de Seat Arona TGI, want vinden we namelijk te ver lopen. Staat helemaal daar. Wij zien in ieder geval een aardgasversie van de Arona. Zou je denken, in Nederland hebben we veel aardgas, dus dan vinden we dat goed om daarop te rijden, want het is ook hele schone brandstof. Maar dat doen we eigenlijk helemaal niet, dus we vinden hem niet zo relevant. Staat hier wel een vreemde meneer achter een palmboom. Ik weet niet wat er mee aan de hand is. Maar laten we op zoek gaan naar keihard, bunkhard autonieuws. Dit haalt het falen in de schoenen naar boven en mijn plopkap erbij is ook niet echt heel erg goed. Ja, dit is een nieuwe Audi A1. Ik vind hem echt een stuk stoerder geworden dan de vorige A1. Dat vond ik wel een grappige auto, maar ik vond hem net even niet mannelijk genoeg qua styling. Zeg maar net even wat te bol of zo. Deze is lager, breder. En als je hem in deze specificatie zou bestellen, is een S-Line. Dat vind ik hem wel echt, zeg maar, ja, neigen naar zo'n Quattro. Ze hebben een aantal dingen van de oer-Quattro. Bijvoorbeeld die drie sleuven, zeg maar, in de voorkant van de motorkap. Dat is eigenlijk meer de bumper overigens. Ja, weet je, en dan natuurlijk dat rode kleurtje, de witte velgen, wat echt ontzettend onhandig is. Een ramp om schoon te maken overigens. Ja, Audi ringen op de achterportier. Zwart dak. Ja, ik vind het een gaaf ding. Hè. En hij is er gewoon echt wel eventjes ietsje stoerder geworden. Blijft de compacte Audi, dus wat dat betreft kan je daar heel erg over discussiëren hoe mannelijk het echt wordt. Maar die discussie gaan we voor vandaag dan even niet aan. Alleen nog maar als sportback, alleen maar 5 deuren. En we gaan motoren krijgen voorlopig van 95 tot 200 pk. En dit is de 30 TFSI. En denk je, nou 30, 3 liter TFSI, dat is wel even lekker. Nee, dit is gewoon de 1 liter 3 cilinder 115 pk. Dus dat houdt niet per se heel erg over. Het zal prima rijden, maar ook weer niet heel erg wild. Optioneel 7 traps S-tronic, maar die wordt standaard op de 40 TFSI. En die naamgeving moet ik nog even aan wennen. En misschien moeten we ook eens even in het interieur gaan zitten. Als er iemand anders uitgaat, ja, dan gaat weer iemand anders in zitten. Iemand anders is met zijn iPad weer de binnenspiegel aan het bekijken. Ah, jongen. Yo, ambient lighting. Oh, kijk, ik moet echt even alles bekijken. Zie je? Dat is echt bizar. Die mensen die hier allemaal dingen aan het filmen en dan opslaan slaan. Dat heeft hij dus wel. Hij heeft de ambient lighting. Nou, goed om te weten. Ja. Is toch handig? Zou ik kunnen denken, vraag het gewoon even bij Audi op. Interieur. Ja, hij heeft niet dat enorme porno interieur zoals de A6 en A7 en A8 en Q8 en de e-tron. Dus met die twee schermen ook aan achterin gezet, jongens. Dan kan ik dat zien, hoor. Het is echt een super praktische familieauto. Kijk nou toch. Oh ja. Dat ik zo moeizaam instap ligt nog steeds aan mijn rug. Niet aan de Audi A1. Ja, het ligt ook een beetje aan de Audi A1. Het is niet heel ruim. Martijn, kom er anders bij. Dan kan je het scherm filmen en zo. Weer aan de andere kant. Heerlijk. Super ruim, joh. Daar stapt iemand uit. Ja, weet je. Interieur. Nee, ik vind het erg netjes. Oh. Echt in en uit kleine auto's stappen, dat vindt mijn rug nog niet zo leuk. Weet je wat het probleem met mijn rug was? Mijn rug stond even een beetje zo, mijn nek ook. En dat kwam doordat mijn zoon viel van de trap. En toen kon ik hem net niet vangen. Toen heb ik hem soort opgevangen met mijn voet. Met deze voet. Niet met deze schoenen. Zij viel uiteindelijk helemaal niet zo hard. Schrok er wel van. En ik dacht, goed gevangen. Goed gedaan, vaders. Maar ik had wel een grote blauwe plek op mijn voet. En ook wel een beetje pijn eraan. En daarna op een gegeven moment stond ik echt helemaal zo. Dus dat was niet helemaal top gegaan. Maar goed, dat geheel terzijde. Maar waarom ik zo moeizaam in- en uitstap. Ja, weet je, leuk geworden, nieuwe A1. Ze waren echt gewoon lekker opgefrist. Misschien komen we nog terug. Maar nu hangt er nog een schaamlapje overheen. Het is de Skoda Kodiaq RS. Waarom hangt er een schaamlap overheen? Nou ja, het is een diesel. Het is 2 liter BTDI 240 pk. Nou ja, weet je, op zich natuurlijk prima. Prestatie ook wel oké. 6,7 seconden naar de 100. 220 km per uur of 228 km per uur. Topsnelheid. Even mijn neus kriebelen. 500 Nm koppel. Maar ja, diesel, dat kan natuurlijk niet meer. We hebben net bij Toyota gehoord en bij Lexus. Nee, de diesel is echt dood. Dank voor je diensten. En ja, een beetje het punt met deze auto's. Dat Skoda zegt, joh, kijk, we hebben op de Nürburgring meegereden. En we hebben een soort van record. 9 minuten, 29 seconden en 84 honderdste.
En nou is er één leuk feitje wat mij altijd is bijgebleven, is dat de Opel Zafira OPC destijds sneller was dan de Golf GTI op de Nürburgring. Dat was ook al een beetje gênant voor Volkswagen. Maar dit is echt al 10 jaar geleden. Met die Zafira OPC deden ze in 8 minuten 54. Dus halve minuut sneller dan deze auto. En dat was nog op de oude Nürburgring met het oude asfalt. Met op vluchtplaats dat je echt wel even zeg maar, de lucht inging. Dus ja, ik weet niet wat Skoda hier probeert te claimen. Maar het is in ieder geval de snelste Tsjechische SUV op de Nürburgring. Nou, dat is wel een mooi record. Maar vandaar dat het lapje er nog overheen zit. Ze gaan hem wel straks onthullen. En kunnen misschien nog even kijken of hij wel dik eruit ziet. Dat is misschien wel even aardig van Skoda. Maar als we geen tijd meer hebben, dan komen we hier gewoon niet meer terug. Zo is het ook. Hè? Hadden ze maar geen lapje overheen moeten doen. Ja, dit is hem dan. De Skoda Vision RS. Ja, een beetje de Rapide gaat er zo een beetje uitzien. Feitelijk is dit ja, de GTE van Skoda. Wel weer een beetje een nieuwe implementatie daarvan. Namelijk met de 1.5 TSI. En die heeft eventjes op spieken 150 pk. Een elektromotor van 102 pk. Totaal kom je dan 245 trappelende paarden. Die optelsom die klopt inderdaad niet. Maar dat hebben we vaak natuurlijk gezien bij plug-in hybrides. Dat je mag niet zomaar de pk's bij elkaar optellen. Ja, 13 kWh lithium-ion batterij en daarmee zou hij 70 km elektrisch moeten kunnen rijden. Dus aan de ene kant zie je hier al wel duidelijk hoe die auto straks uit gaat zien. Maar ja, minus die gekke velgen met carbon inserts, gekke stoelen. Mooie kuipstoelen trouwens, ik vind ze mooi, maar die gaan er niet in zitten. Die spoiler, weet je, het wordt natuurlijk allemaal wat normaler straks. Gekke spiegels heeft hij ook. Dat is wel tof trouwens. Echt zo'n mooi LED-lichtje, zo'n soort carbonwerk. Vind ik wel tof gedaan trouwens. Maar dat wordt natuurlijk allemaal gewoon veel normaler en veel meer gewoon echt normale, saaie Skoda-meuk. 7,1 seconden naar 100 vind ik dan weer niet zo heel erg snel voor 245 pk. Maar goed, ja, dus dit wordt de nieuwe Rapide Spaceback, feitelijk. Maar dan wat normaler dus. Of had ik het al gezegd, dat hij wat normaler zou worden? We hebben er nog een gevonden, een auto die sneller is dan de Porsche Macan. Nee, echt, maar ook veel sneller. Dit vind ik wel echt leuk. Weet je, ik zie Jaguar F-Pace. E-Pace gaan ze ook leuk om te zien. Misschien minder spannend om te rijden. F-Pace, gaaf om te rijden. Dit is de SVR. En dan dachten ze, nou ja, wat moeten we dan voor blok erin doen? Nou weet je wat, dikke V8. 550 pk, dus gewoon 4,3 seconden naar de 100. Dat is echt heel snel. 283 km per uur is ook echt heel snel. En het ziet er gewoon goed en dik uit. Weet je, dat telt ook. Gewoon echt een lekker dik apparaat. Moet je ook kijken, het interieur is echt wel heel goed geworden gewoon. En dat zeg ik niet omdat het PR-manager van Jaguar hier aan de buurt staat, maar ik vind het gewoon echt gaaf. Mooie stoelen, mooie kuipstoeltjes. Ja, moeten we maar een keer in gaan rijden. Het is natuurlijk alleen niet de toekomst, hè, want de toekomst is elektrisch. Dus ik moet eigenlijk zeggen dat ik de iPace natuurlijk echt veel interessant vind. Maar ik vind dit stiekem ook wel echt fucking dik. Moet even aan de achterkant kijken nog? Moeten we doen. Nee, weet je, gewoon helemaal goed. Zijn die bumpers net even wat anders? De ogen gewoon net wat breder. Ik weet niet of die ook echt breder is. Ik denk dat dat wel meevalt. Goede uitlaat. Zal ik wel, ja, het heeft natuurlijk die V8 van Jaguar. Die V8 van Jaguar, die klinkt gewoon goed. Dus hier gaan wij blij van worden als we daar binnenkort een rondje in kunnen rondtoeren. Oh, vogel werd afgeleid. Dichterbij. Hallo? Zit. Lig. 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 Hij luistert niet. Dat is jammer. Kan ik meer dingen doen? Oh, ik moet make some noise. Hallo? Jaguar? Jaguar? Nee, hij wordt afgeleid door het vogel. Hij is weg. Nou ja, weet je, ik ben minder een bedreiging dan, dan een vogel. Maar ja. En wat dit alweer met Jaguar te maken heeft. Oh, oké. Okay. Okay.
Dit is hem dan. Zonder hoes. Dat was het weer bijna voor dit deel. Maar ik wil eerst nog even aandacht voor deze vliegende auto. Deze auto echt van Parijs naar Londen. Nou, niet de hele tijd gevlogen, maar wel het kanaal overgestoken. Ja, je ziet hier achter een grote propeller, heet zo'n ding, achterop. En inderdaad aan een parapente te hangen, zeg maar. Parasol? Nee. Weet je zo'n ding, Casper? Doek. Parachute. Parachute. Ja. Dat woord, moeilijk woord. Dat is niet een propeller, dat is je grootste fan.